Beginnen met winnen, daar is lef voor nodig. Je zal er wat voor moeten doen. Wanneer moet je wat eten? Sportvoeding heeft vooral zin tussen je trainingen in. Sneller je herstelt, hoe beter je de volgende keer kan trainen en hoe beter je sterker af je wordt. Plezier is altijd belangrijk. Plezier is het begin van alle successen. Als je geen plezier hebt in het hardlopen of in het sporten, dan wordt het niks. Al ben je nog zo'n goede sport, als je geen plezier hebt, dan wordt het niks. Beginnen met winnen ligt buiten onze veiligheidszone. Het eerste wat bij je binnenkomt, is emotie. Het is niet rationeel gedacht. Je zal moeten leren omgaan met onzekerheid. Met faalangst. Op het moment dat je zegt, van ja, ik voel me vermoeid, maar ik weet dat ik het kan, want ik heb ervoor getraind. Dat is een positieve gedachte. En daardoor krijg je iets meer zelfvertrouwen. Je creëert voor jezelf haakjes om door te gaan.